Het is 4 mei, de dag van de Nationale Dodenherdenking. Maar vandaag werd het Nationaal Monument op de Dam in Amsterdam beklad met rode verf. Het vandalisme laat zien hoezeer onze herdenkingscultuur onder druk staat. En juist daarom komen de 16 burgemeesters van Zuid-Limburg vandaag met een belangrijke boodschap. Namelijk, vrijheid en democratie zijn geen vanzelfsprekendheid. De geschiedenis leert ons dat ontsporingen zelden beginnen met geweld. Ze beginnen kleiner. Met taal, met woorden, met zinnen die achteloos lijken. Door het idee dat iets nog net kan. Tot we achteraf zeggen, hier ligt de grens. Hier hadden we moeten spreken. Zodat wie na ons komen ook in vrijheid kunnen leven. En zodat zij, wanneer zij hier ooit staan, kunnen zeggen dat wij onze verantwoordelijkheid hebben genomen. In stilte. En waar nodig, met luide stem. Bij het Limburgs Bevrijdingsmonument in Maastricht is mijn collega Sjoerd Duikaert. Sjoerd, hoe is daar gekeken naar het bekladden van het Nationaal Monument in Amsterdam? Ja, Jaël, die vraag die kan ik eigenlijk meteen doorspelen aan Luc Wienans. Hij is de voorzitter van het comité Dodenherdenking Maastricht. Meneer Wienans, hoe heeft u naar de situatie in Amsterdam gekeken? Ja, het is buitengewoon tragisch wat daar gebeurd is. Als je dan aandacht wil hebben voor de Palestijnse kwestie, dan moet je dus zeker dit niet doen op dat moment. Heel onverstandig, het werkt volkomen averechts. Natuurlijk is hier de vraag van wij willen iets onder de aandacht brengen, maar juist die vrijheid die wij hebben, de vrijheid van meningsuiting, daar is jaren geleden een enorme strijd voor gevoerd. Nou, wij hebben die vrijheid nu en ja, wij moeten dat koesteren. En juist op dit moment herdenken we al die mensen die slachtoffer zijn geworden van die oorlog en die dat voor ons mogelijk hebben gemaakt. En dit is echt niet het moment om zo'n actie uit te voeren. Hoe voorkom je een dergelijk scenario hier in Maastricht bijvoorbeeld? Ja goed, we proberen natuurlijk altijd, zoals het gaat, met iedereen in gesprek te zijn. En overleg te hebben met alle instanties. We hebben heel veel organisaties aangeschreven die ook vanavond een krant zullen leggen. Mensen hebben zich kunnen melden ook, dat is ook bekend geworden. Nou, wij hebben voor de veiligheid ook scenario's indien er iets misgaat. Nou, daar zijn we altijd op voorbereid. Maar we hopen natuurlijk dat ons dat bespaard blijft. Nog even over de dodenherdenking die hier straks gaat plaatsvinden. Hoe ziet het programma er in grote lijnen uit? Nou, hier staan straks om 7:30 komt men vanuit de Ecumenische Dienst in een wandeling over de Groene Loper hier naartoe. Wij zullen hier zo 2 koren en 2 harmonieën hebben die de muzikale opluistering verzorgen. Er zullen sprekers zijn, onder andere onze oud-gouverneur Theo Bovens zal een lezing houden. De burgemeester zal natuurlijk spreken Wim Hillenaar. Er zal de kinderraad is vertegenwoordigd en ja, de Zuiderschool, de theaterschool, de Zuiderlingen, die zullen inderdaad ook een gedicht voordragen. En er is aandacht vanuit Den Haag. Ja, inderdaad. Wij kregen een bericht dat Rianne Letschert, onze minister van Onderwijs, hier vanavond ook bij aanwezig zal zijn. Zij was eerder ook al vanuit de universiteit vaker bij de herdenking aanwezig op 4 mei. Dus hartstikke mooi dat ze komt. We zijn altijd blij met belangstelling vanuit Den Haag voor datgene wat we hier in Maastricht doen. Dank u wel, Luc Wienans, voorzitter van het comité Dodenherdenking Maastricht.